Paul Franse nieuwe uitbater artiest. Samenwerking Literair Café en Bibliotheek. Het is vandaag 6 september, dit is het PMA-journaal. De werkgroep San Mateo Venray maakt van 4 tot en met 23 januari 2014 een rondreis door Guatemala en het zuiden van Mexico. Naast het bezoeken van enkele culturele en natuurlijke schoonheden van deze landen, werkt het reisgezelschap in de laatste 5 dagen in het project in San Mateo. Tijdens deze dagen worden de reizigers ondergebracht bij gastgezinnen in het koloniale stadje Antigua. In de laatste week wordt er gewerkt aan het project. De werkgroep San Mateo Venray heeft in een paar jaar tijd meer dan €55.000 bijeengebracht voor dit project. Meer informatie over de reis en het project staat op de site van de werkgroep. Schouwburg Venray heeft een nieuwe horecamanager. De leiding van theatercafé De Artiest komt nu in handen van Paul Franse. Franse was al eerder horecamanager van De Artiest, maar werd begin 2000 ontslagen door het toenmalige bestuur dat kort daarna zelf het veld ruimde. Vanaf 1 september is de exploitatie van theatercafé De Artiest weer in handen van de Schouwburg zelf. De afgelopen 12 jaar was het café verhuurd aan Wilbert van Waaienburg. Het Schouwburgbestuur besloot de exploitatie weer in eigen handen te nemen om op deze manier teruglopende subsidies aan te kunnen vullen. Schouwburgdirecteur Fred Weijers legt de keuze toe. Nou, we hebben een hele zorgvuldige sollicitatieprocedure achter de rug. Er hebben veel mensen gereageerd op de advertentie. En uit die kandidaten hebben we een aantal kandidaten geselecteerd waarmee we gesprek aan zijn gegaan. En vervolgens zijn we een aantal ook nog de presentatieronde ingegaan. En de presentatie van Paul Franse was gewoon eentje die ons heel goed stemt. Daarin zie je gewoon dat hij aanvoelt, Paul, waar we naartoe willen. Franse is geen onbekende in de Schouwburg. In 1999 werd hij eerder aangesteld als horecamanager. In conflict met het toenmalige Schouwburgbestuur leidde nog geen jaar later tot zijn ontslag. Zijn aanstelling zal ongetwijfeld vraagtekens oproepen bij sommige Venraynaren. Nee, dat kan ik me nauwelijks voorstellen. Wij zijn een bedrijf 13 jaar verder. Er is zoveel veranderd. En wij hebben met elkaar een zeer zorgvuldige koers uitgestippeld. En Paul Franse, dat is een man met zoveel horeca-ervaring. Ja, dat gaat zeker slagen. Het huidige bestuur heeft dus alle vertrouwen in Paul Franse. Paul zelf is ook in zijn nopjes met deze nieuwe uitdaging. Ik ben ontzettend blij. Ik heb een heel groot theaterhart en ik ben gewoon ontzettend trots dat ik een bijdrage mag gaan leveren aan dit fantastische bedrijf, ons theater. Theater en café vallen nu samen onder het Schouwburgbestuur. Dat betekent dat er een intensievere samenwerking zal ontstaan tussen horeca en theater. Ja, zeker. Kijk, we gaan in elk geval gastvrijheid uitstralen. Mensen moeten met plezier naar dit theater komen. Er zijn voldoende theaters in de regio. Ik zeg altijd, we komen niet naar de Schouwburg voor een kop koffie, maar ze blijven er wel voor weg. Je hebt in de straal van 50 kilometer zoveel keuzes om Joep van het Hek of welke artiest dan ook te zien. Waarom kom je naar Venray? Nou, dat is gastvrijheid. Mensen moeten het gevoel hebben dat ze hier welkom zijn. In een totaalpakket, eten, drinken en theater. Met de komst van Paul Franse gaan er ongetwijfeld enige zaken veranderen binnen de Artiest en de Schouwburg. Uiteraard, in de toekomst, waar nieuwe mensen zijn, zullen er ook zeker veranderingen plaatsvinden. Maar op dit moment, waar het om gaat, is dat theater en horeca, dat willen we met elkaar gaan verweven. En dat is het belangrijkste. En als je dat gaat doen, dan komen er ook zeker hele mooie dingen uit. Wat ook verandert, is dat Paul Franse zijn functie als vorst van de Pielhaas neer gaat leggen. Dit was een van de voorwaarden van het Schouwburgbestuur om zo enige schijn van belangenverstrengeling te vermijden. Kunstencentrum Jeruzalem verruimt vanaf deze maand zijn openingstijden. Ook overdag is er nu een aanbod van activiteiten. Met hulp van vrijwilligers biedt het kunstencentrum betaalbare vrije tijdsactiviteiten aan. Dit aanbod is bedoeld voor volwassenen met een minimuminkomen uit de gemeente Venray. Dit initiatief is ontstaan door de sluiting van kunstwerkplaats Venray. In september starten de voormalige deelnemers van de kunstwerkplaats op de nieuwe locatie. In oktober gaan er ook deelnemers vanuit dichterbij meedoen. Door samen te werken met vrijwilligers kan de eigen bijdrage laag blijven. De Bibliotheek Venray en Literair Café Venray starten samen een literaire salon, bedoeld voor liefhebbers van buitenlandse cultuur.
Dit is een nieuw project dat nog niet eerder georganiseerd is. De samenwerking tussen de bibliotheek en het Literair Café bestaat echter al langer. We hebben in het verleden al vaker dingen samen gedaan, maar vorig jaar hebben we besloten om dat wat meer te concretiseren. We hebben gekeken van wat kunnen we nou voor elkaar betekenen. In eerste instantie hebben we eigenlijk dingen afgesproken over PR maken voor elkaars activiteiten, elkaar vinden op de website, dat soort zaken. En nu kwam het initiatief van Literair Café om ook echt een activiteit samen te gaan opzetten. En dat wordt de literaire avond. En dan gaan we echt literaire salon. En daarvoor gaan we echt inzetten door het inzetten van geld en menskracht en ruimte. En daar willen we er samen gewoon iets moois van maken. De literaire salon vindt plaats in de bibliotheek. Het idee kwam van het Literair Café Venray. Ze hebben in de maanden november tot en met januari nog geen activiteit en bedachten een salon voor geïnteresseerde mensen. En we stellen ons daarbij voor dat dat een activiteit is voor mensen die van literatuur houden natuurlijk op de eerste plaats. Die niet zoveel zin hebben om een heel seizoen naar een leeskring te gaan. Die denken nou 1 keer of 2 keer is mij genoeg. Die misschien ook eens een buitenlands werk interessant vinden. Want het Literair Café houdt zich altijd met Nederlandse schrijvers bezig. En die ook een beetje een tandje dieper willen graven met het bespreken van een boek. Dus dat is onze doelgroep, dat is ons doel en dat is ook de literaire salon. Wat de mensen zich dan concreet bij moeten voorstellen is... De eerste keer zal de inleider er zijn, die vertelt iets over het boek, de schrijvers en oeuvre, vergelijkenderwijs met andere schrijvers. En dan gaan de mensen het boek lezen, dat is dan al die samenwerking. Het boek van Biep kunnen ze mee naar huis nemen, gaan ze het lezen. En in januari, dan wordt het besproken. De literaire salon moet een informele sfeer krijgen met een gezellige groep mensen. Tijdens de avond wordt ook een wijntje geschonken. De eerste literaire salon vindt plaats op donderdag 21 november en de tweede avond zal op donderdag 16 januari zijn. Meer informatie over de avond en de inschrijving is te vinden op literaircafevenray.nl. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 12 uur 's middags. Morgenavond is een uitzending van De Geheimen van, met dit keer Blitterswijk als dorp dat centraal staat. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Komende nacht is er kans op regen en onweersbuien. In de ochtend is er veel bewolking en ook dan kans op regen en onweer. De rest van de dag zijn er opklaringen en laat de zon zich ook zien. Het kwik stijgt naar circa 24 graden. Zondag start druilerig met veel regen, maar 's middags wordt het beter. Dankjewel voor het kijken, een heel fijn weekend en graag tot maandag.